bestedingen meenemen die bij de outlet hier in Roermond gedaan worden. Het gaat goed met het toerisme in Midden-Limburg. In 2013 is het aantal overnachtingen in Midden-Limburg met maar liefst 12% gestegen. Het aantal mensen die op vakantie gaan in Midden-Limburg stijgt met 6%. Dat bleek maandagmiddag op de nieuwjaarsborrel van de VVV Midden-Limburg in kasteel Dalenbroek in Herkenbos. Hier was de crème van de toeristische sector in ons regio bijeen om te netwerken. Ook presenteerde de VVV het nieuwe jaarblad. Het eerste exemplaar werd overhandigd aan Petra Stine. Van Den Haag naar Roermond is voor veel mensen verder dan van Roermond naar Den Haag. Dus wie vanochtend tegen mensen zei van ik moet even naar Roermond. Helemaal naar Roermond. Maar zei helemaal naar Roermond, ben jij gek? Jullie kennen het. Maar het is voor mij echt een enorme eer om dit blad in ontvangst te nemen. Mijn moeder zit op de eerste rij en ik zei net, toen ik zo dat rijtje met plekken, grotere en kleinere gemeentes in Midden-Limburg zag staan, zeg ik, kijk man, dit zijn precies de plekken van onze familie. Wezel, Leudaal, Maasgouw, Weert, Roermond.